Ook kleine bedrijven en verenigingen en dergelijke hebben behoefte aan herkenning. Een logo dus. Dat kun je natuurlijk zelf maken of uitbesteden en daar dan een hoop geld voor neertellen, maar ook online zijn er eenvoudige, snelle en goedkope oplossingen. Graphic Springs is hiervan een voorbeeld. Hoe je met Graphic Springs kunt werken zie je in deze auto. Je surf naar graphicsprings.com. Er zijn veel design opties, maar in deze auto kijken we dus naar de Free Logo Maker. Je klikt op deze knop en daarna op Get Started. In de eerste stap vul je de naam van je bedrijf of vereniging in. Daaronder kun je een tagline invullen en desgewenst nog meer. In de volgende stap kies je een afbeelding. Je ziet veel categorie. Ik kies voor Sport. Bovenaan staan verschillende tags, maar alleen de in hoofdletters geschreven tags zijn gevuld. Onderaan kun je bladeren. Als je een keuze hebt gemaakt, kom je in de editor. Je kunt hier bijvoorbeeld elementen verplaatsen of het formaat aanpassen. Via het tandwiel kun je onder andere een element naar voren verplaatsen of naar achteren. Je kunt een geselecteerd element opmaken. Bij tekst kun je een ander lettertype kiezen, de puntgrootte aanpassen en de tekstkleur veranderen, bijvoorbeeld. In de laatste groep kun je bijvoorbeeld schaduw aan de tekst toevoegen. Ook de opmaak van afbeeldingen kun je wijzigen. Als je op een deel klikt, kun je dat apart opmaken, zoals het wijzigen van de kleur. Om een tekst te wijzigen moet je terug naar Identity. Wijzig de tekst en klik er ergens naast. Je ziet dat de tekst nu is veranderd. Voordat je het logo downloadt, kun je een preview bekijken. Dat kan voor verschillende producten. Bij download kun je ervoor kiezen een screenshot van je logo te maken. Maar als je een logo van hoge kwaliteit wilt, kun je het beter kopen. Overigens uh, zitten ogenschijnlijk steeds drie andere gebruikers mee te kijken. Om je logo te claimen klik je op Secure my logo. Je ziet de prijzen. Als je een account maakt, kun je altijd je logo online bewerken. Tot zover deze hout over het maken van een logo met graphic springs.